Ik kan ook niet zingen natuurlijk, hè. Op de met z'n allen bij elkaar. Zet de champagne maar. Wat doet u voor werk? Nou, zo weinig mogelijk. Nee, ik werk in de horeca. Nou, je ziet het wel, hè. Kijk, hier is even de frituurpan, de barbecue. Hey, kijk eens hier even. Een pizza over. Hey, kijk eens even. Hoe houdt u het hoofd koel hier met deze dagen? Nou, kijk hier eens. Is dat het geheime recept? Dit is het geheime recept. Loop eens even mee. Kijk hier eens even. Kijk, zo moet je je hoofd naar koel houden. En mijn koelkast. Huppakee. Ja. En Komt u maar. Ik heb een hoop meegemaakt. Ik sta hier nou even kijken. 6, 17 jaar. Maar dit heb ik nog nooit meegemaakt op mijn terras. Gezelligheid kent geen tijd. Toch? En 2 van die boxen hier. Pizza oven. Pizza over, barbecues, shawarma bakken. We doen alles hier ook. Nou, als ik hier campinggast was, dan was ik hier ook wel even aangeschoven. Ja, daarom is het hier altijd druk. Afscheidsliedje. Oh, nee, ik heb geen afscheidsliedje. Ik kan ook niet zingen natuurlijk, hè. Op de bonkenvaart. En jullie?